Ga maar door! Timo! Door! Is er! Hey! Andere! Kijk nou dat die laatste bal valt. We willen die bal hebben, kom op! Lekker! Gaan ze nog? Ga nu in, kijk, ga nu in! Ga maar Simon, kom naar binnen, ga naar binnen. Ga naar binnen. Kijk langs u, kijk langs u. Goed zo! Isaac, je staat stil, jong. Altijd zeker zijn, hè, Simon. Zie je daar? Kijk langs u, hè. Denk eraan, bal rond en dan. Kom op, hè. Ja, kom op. Kom op. Kom op. Goed schop. Is er bal? Kom op, hè. Kom tussenin. Kijk maar, kijk maar, kijk maar. Tussenin. Nog eens, nog eens. Ah. Nog zo, niet dat afpakken, zo. Zo. Goed. Niet lossen, hè, niet lossen. Kijk erop, hè. Ja. Waarom, hè? Ja, lekker gedaan, hè. Ziet gedaan hier, hè. Ingespeeld, doorgedraaid. Spel verlegd, prima. Goed gedaan, Simon. Onze bal. Nu de tweede witte. Geen afvallende ballen. Jullie goed opletten, hè, jullie. Gooi maar in. Vooruit gooien. Kom maar, witte, sterk, sterk. Hey, laat hem vallen, controle. Lekker meer aan begin. Ja, ja, stop hier. Oké. Hey, let op hier, Simon, met rugdekking, hè. Maar de bal is ook rugdekking. Ja, in de bal. Snoek, ga maar. Snoek, ga maar. Wat maar moeilijk, wat maar moeilijk. Wat maar moeilijk. Goed zo. Goed zo. Goed gedaan, jongen. Goed gedaan. Goed gedaan, jongen. Goed hopen. Concentratie. Kom op. Goed, Robben. Ga maar, Simon. Ja, goed gedaan. Snoek. Zoals ik zei, er was een demarrage aan de gang, maar... Nee, wacht, dat is een auto. Goed gezien, goed gevolgd. Ja, maar dat Ja, goed zeg. Maar... Nee, Gedaan. Maar... nee, Gedaan. Maar... nee, Gedaan. Simon is heel goed vandaag. Isaac, alles stond hier open. Goed geprobeerd. Daar, kom maar, we door. Kom aan, Timo! Ja, goed gelopen! Hier, Simon. Aan de kant. Goed aangedaan, oh jammer. Ja, dat is genoeg, kom aan! Zo. Zo, ga
Arsenal! Ga maar! Kom aan. Hey, op die witte lijn staan heb ik gezegd. Op de witte lijn. Oh! Ja, we gaan hey, op de witte lijn. Krijg die bal goed. Jij trapt die bellen, Lucas. Boem. Geef geen been naar de hoek. Jij kunt inderdaad gewoon naar Lucas. Dat piep goed paf. Je keeper valt om. Dat was lachen. Dat was lachen. Kom joh. Grijp op. Op de witte lijn. Niet op de kegel, hè. Moet je goed leggen, hè, jongens. Hey, op de witte lijn, jongens. Is dat moeilijk? Jongens, dat is moeilijk. Of moet je naar de school? Geef eens door. Ah, niet inderdaad. Iedereen is leuk. Hey, hier op de witte lijn blijven. Jullie Jullie moeten er gewoon gaan. Jullie gewoon Hey, kom maar, op de witte lijn blijven. Kom maar, Jurie. Kom maar, Jurie. Jurie. Luister te blijven, luister. Goed speelt de goal. Goed Dat is goed, is die. Wat vond je van de wedstrijd? We hebben goed gespeeld, joh. Ja? Ja, ik vind het wel. Tuurlijk, de jongens hebben zich geamuseerd en dat is het belangrijkste.